Ja, leuk als Jost. Inderdaad, je hoort dus geen vlog. Wat dan? What do you say? Ik zit er op de watertje in elke vreed weer. En dan sjuk je het. En in de weg geen vlog. Dit is al de safvolste keer reden wat. Je vlog, je is tevreden aan. Why there is no vlog this Friday? Why? Ik vind het helemaal niks, zei je wat. Wat maak ik hiermee? How could you make this for us? No vlog, man? Incredible. Freds is vlogday. It's I even don't have a word for this. Ja, ik had nog goed dat je vlog is, Joert. Maar dat je toch vreed? Dat is toch altijd in de vlog, of net? Ik ga wel voortgaan, want er is geen vlog. Nee joh? Nee. Oké. Best niet. Maar ja, de meesten willen ook wat eten wat. Ja, wat was er hard aan toen? Content, jong. Ze willen Frieske vloggers zien. Nog zo die? Ja, dan zitten ze net op de watertje, hè? Nee, hè? Geweldig. Nou ja, hoop je dat het waar al een beetje meewerking bloot, want het begint nou een beetje terrein nog het goed begrip. Dat kan vanzelf bij het straatfestival net zo goed broeken natuurlijk. Het begint te regenen. En morgen? Ja. Zaterdag? Ja. Morgen zaterdag? Ja. Er komen veel te veel mensen. Pride Leeuwarden. Wat zijn er? Komt er veel mensen? Ja, te veel. Wat dan? Nou, straatfestival komen er wel tussen 40 en 50.000 extra. Ja. Normaal gesproken. Maar dat vind je ook te volle? Ja, ik vind het te druk. Ik krijg allemaal parkeerproblemen met Leeuwarden. Leeuwarden kan zo'n grote stroom mensen moeilijk aan. Ik heb jaren in Heerenveen gewerkt en ik moest altijd via Leeuwarden naar Franeker meneer. Dus ik ken de situatie. De meesten komen met de eigen auto's. Ja, nee, dat is weer. Ik kan beter met openbaar vervoer komen. Ja, maar ja, dat is veel te duur in Nederland helaas. Oh. Ik vind de trein en bussen veel te duur. Oké. Dat heeft die politiek allemaal bepaald. Maar is dat wat droeg of niet? Nee, momenteel een zwakke periode. Dat heeft Piet Paulusma op goed gezegd. Daarom heb ik al eerder juist aan. Ik ben erop kleed. Ik heb het weerbericht vanmorgen gehoord. Dat heeft Piet Paulusma uitstekend verteld vanmorgen. Daarom loop ik in het leren jas. Ja, ik snap het. Slaagt het al, ja? Ik ga weer verder, meneer. Ja, ik kijk. Nou, bedankt. Dat komt op haar op, denk ik. Leuk dat je jongen hast nee, net een vlog. Ik zou die graag, binnen kwart weer bij wel een vlog. Komt vast wel weer zien, toch? Ja? What do you eat? The frikandel brunch. What is it? I don't know. Is it good? Yeah, it's good. I don't know what's it. It's meat with some kind of... Geweldig.